onze junioren dansmariekes. Ja, geef ze een groot applaus hier. Onze dansmariekes, onze junioren en onze senior trouwens. Nee, zij het erbij, maar ik zeg het er wel bij. Is het niet? Ja, het is toch fantastisch om die meisjes te zien dansen, net zoals die mini-joren van daar straks. Ik zal niet lang vermoeden. Geef vandaag een applaus en Gerard Buutmars als afmars voor onze dansmariekes. Anders wäre wir gut.